Dit jaar is het 24 jaar geleden dat de Friese architect Piet de Vries verstoor. Voor een soort mensen is die naam misschien net zo bekend, maar zijn nederzettingschap bestaat uit honderden huizen en gebouwen, alleen nogal in Friesland. Het meest bekende is misschien wel het Hooglandgemaal in Starem. Ook het gemeentehuis van Burgum is van zijn hand en een heel soort andere publieksgebouwen, squallen en huizen in Ljouwert. De meesten binnen heel goed herkenbaar. De deurpartijen die rondgesloten zijn en de vierkante blokjes in de deuren. Dat is typisch kenmerkend. De 2 oprichte Stichting Piet de Vries stiet wijdwaardig stil bij zijn werk. Dat wordt hier maar een boek en 2 tentoonstellings bij Tresor en het Historisch Centrum Leeuwarden. Ten eerste om aandacht te vragen voor Piet de Vries, voor zijn architectuur. Hij heeft tenslotte 50 jaar gebouwd in Friesland en Leeuwarden. En dat heeft toch aan het collectieve geheugen bijgedragen. Het huis dat de Vries werken en wennen onder de Druifstreek in Ljouwert en dat door hem zelfs ontworpen is, krijgt een speciale status. Het wordt al jaren beroekt door de stichting. Op 16 juni krijgt het officieel de naam Piet de Vrieshuis. Mensen kunnen op fysiek een roenleiding krijgen.